gaan even naar onze volgende gast. U mag wel even voor haar klappen. Eva Rovers, historicus, heeft een paar prachtige autobiografieën geschreven, waaronder eentje over Boudewijn Buug. Maar tegenwoordig heel erg bezig met hoe krijg ik als burger, als inwoner, meer invloed op hoe het om mij heen gaat in de wereld. Heeft u een boek over geschreven, heet Praktivisme. We horen nu van meneer Brok. Ja, ik ga morrelen aan de tweaken eigenlijk de bestaande instituties. U heeft eigenlijk een hele andere kijk op iets bereiken en iets veranderen en meer participatie. Juist buiten al die instituties om. Kunt u daar iets over vertellen? Nou, eigenlijk in aanvulling op. Het is in die zin niet buiten de instituties om. Het is juist om die instituties te versterken. En dat systeem, het werd eigenlijk al een beetje genoemd in de vorm van een burgerbegroting. Dat is een vorm van deliberatieve democratie. En het mooie, ik ben een enorm pleitbezorger van burgerberaden. En dat is een vorm van deliberatieve democratie waarbij je een geloten groep burgers een politieke vraag voorlegt en ze vraagt om daar een oplossing voor te bedenken, zodat de politiek daar vervolgens mee aan de slag kan. En dat werkt vooral heel erg goed bij beladen, polariserende, complexe onderwerpen. Heeft u een voorbeeld van waar het al eens is gebeurd en waar vervolgens politici dat hebben overgenomen? Een heel recent voorbeeld over een ingewikkeld onderwerp waar niet alleen in Nederland, maar ook in veel andere landen veel debat over is klimaatbeleid. Nou, en in Frankrijk is afgelopen jaar een burgerberaad over het klimaat gehouden. 150 Fransen die de vraag van Macron kregen: nou, vertellen jullie het maar. De gele hesjes waren het niet met mij eens. Dus ik hoor graag nu van de bevolking hoe wij de komende 10 jaar ervoor gaan zorgen dat er in Frankrijk 40% minder broeikasgasuitstoot is. Geen makkelijke vraag. Heel complex. Deze meneer zei het net ook al terecht. Dat vraagt om kennis en informatie die niet iedereen heeft. Maar het mooie van zo'n burgerberaad is dat die mensen in eerste instantie van heel veel verschillende perspectieven begrijpelijke informatie krijgen. Dus die worden geïnformeerd door experts, door ervaringsdeskundigen, door de belangengroepen. En vervolgens gaan ze met elkaar in gesprek, een deliberatie, een beraad. En gaan ze niet elkaar van elkaars mening overtuigen, maar gaan ze proberen om samen de best mogelijke oplossing voor de hele samenleving te bedenken. En hoe is dat afgelopen? Dat is afgelopen met 149 aanbevelingen, waarvan er 146 zijn overgenomen door Macron. En die aanbevelingen samen die gaan zelfs nog veel sneller dan in die 10 jaar die 40% reductie krijgen. Dus dat zijn hele constructieve, slimme oplossingen waar geen polarisatie over ontstaat. En dat is natuurlijk een hele grote meerwaarde, want er zijn heel veel onderwerpen op dit moment in de samenleving, altijd, waar snel polarisatie over kan ontstaan. En het is dan juist die polarisatie maakt het voor politici vaak moeilijk om daar een beslissing over te nemen. Want als je de ene kant kiest, dan krijg je een groep tegen je. Als je de andere kant kiest ook. En dat zorgt ervoor dat veel onderwerpen vaak vooruitgeschoven worden voorbij de volgende verkiezingen of nog een keer voorbij de volgende verkiezingen. Omdat politici toch bang zijn om een beslissing te maken. Terwijl als ze van een burgerberaad horen, dit is de consensus die er in de samenleving is over dit onderwerp, dan hoef je niet meer in het duister te tasten over dat draagvlak. En dat is iets wat volgens mij op dit moment heel erg kan helpen, omdat je politici verkeren in een soort constante staat van angst, omdat ze wellicht niet meer populair zijn en daardoor hun baantje en hun invloed verliezen? Nou, dat is wat gechargeerd gezegd, maar het is wel zo dat politici natuurlijk heel vaak vooral met boze burgers geconfronteerd worden. De mensen die het ergens niet mee eens zijn, dat zijn de mensen die naar inspraakavonden komen. Dat zijn de mensen die van zich laten horen op Twitter, Facebook, noem maar op. Maar er is een hele grote groep mensen die het er misschien niet mee eens is, maar het er ook niet wel mee eens is. Maar die daar gewoon ergens in het midden zitten en graag willen meedenken en dat ook daar prima toe in staat zijn als ze de kans krijgen om de tijd en de ruimte krijgen om geïnformeerd te worden, met elkaar in gesprek te gaan en ook van tevoren weten dat er iets wordt gedaan met de uitkomsten van hun beraad. Want dat is iets waar het vaak mis op gaat. Met alle respect voor prachtige initiatieven die worden genomen om burgers meer te laten participeren. Vaak
belanden die mooie aanbevelingen in een la en gebeurt er niet zoveel mee. En als dat gebeurt, dan raken mensen nog meer teleurgesteld en keren ze zich nog meer van de politiek en af. Eventueel nog meer gepolariseerd. Mooi dat u dat aanstipte, want daar hebben wij even een filmpje over. Polarisatie. Wat is het en hoe ga je ermee om? We praten van polarisage wanneer er een wij tegen de oor situatie is. Bij een normaal conflict kun je nog praten met de persoon of de groep die het leuk is. Maar bij polarisage is dat volle dreger. Het speelt een benamen oor in de hollen van de meesken. Eindverantwoordelijken, die binden dus net. En hoe ga je daar nou mee om? Dit is Bart Brandsma. Hij is filosoof en traint oerheden, geheime diensten en bestuurders en had er een boek over geschreven. En nevens hem zijn er bij polarisage 3 groepen actief. De eerste groep, dat zijn de pushers. Zij veroorzaken een soort opspoor en hebben een duidelijke zondebok verregen. Dan zijn er de joiners. Zij gaan er hier mooi, maar toch hebben wat fatsoenlijker voor. 4 wordt de grootste groep, de stillen. Je jaren vaak dat dan de dialoog ongeven worden met de pushers. Maar Brandsma is het er net mee eens. In het heetst van de strijd zullen de pushers toch de dialoog nog extremer worden en nog meer leeuwen in haar eigen gelijk. Wat de drompel om oer te stappen van de joiners werd verlegend. Troch je op de stillen te jochtjen en troch haar te bevredigen en hij haar te hartjen, verloor je de toon van het conflict. De pushers die binnen al lang safier bij het middenwaai dat de energie om nog meer joiners te vinden haar te volle worden zal. Dus, is de een aan het pushen, lid het voor wat het is. Zijt je niet, dan maast eens vreetje wat die persoon ervan vindt. Maar ja, hoe doe je dat? Ja, dat is dus eens de grote vraag. Hoe bevreeg je de grote zwijgende massa die het net ergens mee bemoeit? Hoe bereiken we die? Ja, hoe bereiken we die? Ik denk in elk geval, misschien past dat ook wel wat meer in deze tijd, waarin we al een soort polarisatie jongen hadden. Dat er op een gegeven moment ook die grote beweging, want ik ben het er wel mee eens, ook meer rond te claimen zullen te zeggen van ja, maar er echt nog weer wat meer tijd en positie komen voor de nuance of voor de tevredenheid. En ik heb nog wel een orenvraag, want dat jij daarvan, mevrouw Rovers, dan zei zij misschien ook wel een beetje, als de politici wat meer lef hebben zoen en hun net zo leiden litten toch hun angst om stemmen te verliezen, dan hoeven we dit al hier net te dwaan. Als er gewoon politici binnen mijn visie die doren, dan is het echt oplost. Ja, daar ben ik het echt wel mee eens. Maar het is net alleen nog het ene of alleen nog maar het oren. Hè? De romantiek van begelijkste jaren 50 van de vorige eeuw doet de freule Oeterwaal van Stoetwegen nog in het parlement ziet. Waar? Nou, dat is heel lang lien. Van mijn tijd ik nog. Dat wie het echt net. Hè? Want toch wel eens dat wie een prima tijd. Hè? Boer Koekoek en de freule. En doen hier mensen nog de visie. Weet ik net. Doen wie er nog een soort verpildering. Dat Elsenien gewoon maar stemmen. Die stemde gewoon op zijn partij van zijn paak en zijn beb of van zijn huid. En dat is nou echt net meer. Ik denk dat het echt komt toch de tijd van nou, de media. In het verleden hier is gewoon 2 stewardesses, maar nou hebben we het zien. Dan hebben we echt nog alles digitaal. Elsenien die dacht nuivere dingen om maar jongens in die talkshows op televisie te komen. Mensen komen alleen nog maar aan tafel van een talkshow als men in de polarisatie zit. Want oors is het net goed voor de showgevers. Is het echt net nieuwsgierig voor de mensen die het zien willen. Nou, neem al die programma's maar op, inclusief dat prachtige programma Tussen Skrapkes hoe dat voetballen, wat we alle weekend hebben. Het is alleen nog maar polarisatie, het is alleen nog maar de ene of de andere kanten. Hè? Dus het had echt te krijgen met dit tiertrek.
Ik denk, ik ben het er maar eens dat het te min visie is. Ik ben het er maar eens dat mensen ook in het parlement te min praten over waar willen wij heen over 20 jaar. Dat ze te min strategisch praten over klimaat, over Europa, over de positie van Nederland in Europa, over de takkers van Europa te midden van Amerika, India, China en neem het al maar op. Daar is te min omdenken van en dat spijt mij. Mevrouw Rovers, ik ben ook wel benieuwd hoe u daarover denkt. Zou niet inderdaad gewoon een bestuur met meer visie een oplossing kunnen zijn? Of is het toch belangrijk om ook de burger te betrekken? Het is beide. Het is absoluut beide. Ik denk dat we absoluut, ik denk dat heel veel mensen behoefte hebben, mensen, maar ook heel veel bedrijven, behoefte hebben aan een politiek die echt een soort toekomstperspectief biedt. En dat hoor je nu ook met bedrijven willen bijvoorbeeld heel graag mee in die energietransitie. Maar dan moet dat wel duidelijk zijn waar de politiek heen wil. Het moet wel een soort hulp krijgen vanuit de politiek. Je kan niet alles overlaten aan de markt. Dus een bestuur met visie is absoluut heel belangrijk. Maar die visie moet ook gevoed worden. En die moet je niet ergens in een achterkamertje gaan bedenken. En die visie kan je dus heel mooi voeden door bijvoorbeeld een burgerberaad te organiseren en op die manier te vragen en te kijken wat er in de samenleving leeft. Dat is je betrekt op die manier, vooral ook door dat geloten systeem, betrek je mensen die niet uit zichzelf actief aan de politiek deelnemen. En het mooie is dat uit onderzoek ook blijkt, want heel vaak wordt er gezegd, ja, er zijn maar zo weinig mensen lid van politieke partijen. Ik geloof dat het 2% is van de Nederlandse kiesgerechtigden. Steeds meer mensen keren zich af van de politiek. Dus wie zou er ja zeggen op een uitnodiging om deel te nemen aan een burgerberaad? Nou, er blijkt dus niet alleen heel veel mensen te zijn, maar vooral juist die mensen die zich heel erg juist afgekeerd hebben van de politiek, omdat ze teleurgesteld zijn geraakt. En het feit dat ze gevraagd worden om toch mee te denken, dat helpt dus heel erg om mensen echt te betrekken en veel actiever weer deel te nemen aan het politieke debat, aan het maatschappelijke debat. Ik ben benieuwd wat de studenten ervan denken. Zien jullie hier iets in zo'n lotingssysteem om de burgers erbij te betrekken? Reageren. Ik ben Anna, ook tweedejaars bestuurskunde. Op zich vind ik het een heel goed idee, maar we hebben tijdens de coronatijd ook beroep gedaan op onze technologie. Ik denk dat we burgers ook heel goed door onze technologie kunnen laten betrekken. Door online de mening naar burgers zeg maar, te gaan vragen, de mening van onze Friezen. Ik denk dat je dan kan je zeg maar iedereen hun stem laten horen. Via online, via onze technologie, zeg maar. Ja, en niet alleen de belanghebbenden of de schreeuwers. Ja, want ik was ook wel even benieuwd als het gaat over polarisatie. Merken jullie zelf ook dat discussies moeilijker worden of extremer? Jullie zijn natuurlijk allemaal super genuanceerd als Thorbecke studenten, maar jullie komen vast ook wel eens buiten jullie eigen bubbel. Nou ja, als eerste merk je inderdaad wel dat... En wie bent u? Ik ben Kevin Hardeman, derdejaars bestuurskundestudent. Ik merk inderdaad wel dat die discussies steeds uiteenlopen. En bij ons als bestuurskundestudenten is dat heel makkelijk om te nuanceren. Maar wat ik mij vooral afvraag met het hele idee van burgers betrekken is... gaan niet de mensen die zich al inzetten of die al spreken zich daar juist mee bemoeien? Er zijn al een aantal mensen die dus naar die instemmingsavonden komen en die graag mee willen doen. Die zitten al vastgeroest in hun principes. Gaan niet juist dat soort mensen naar dat soort avonden of naar dat soort digitale dingen? En vergroot je daarmee niet alleen maar de polarisatie en die uiteenlopende discussies? Ja, dat is even een vraag van mevrouw Rovers. Ja, is het niet zo dat dan die burgerberaden straks ook weer worden overgenomen door actiegroepen en schreeuwers? En dat dan is dat ook weer voorbij. Nee, dat is juist niet het idee. Daar werkt het heel erg goed tegen. Dus door die loting krijg je inderdaad mensen, dus niet de usual suspects die eraan deelnemen. En een burgerberaad wordt iedere keer per onderwerp georganiseerd. Dus het is niet zo dat je, als je daarvoor geloot wordt, dat je daar voor 4 jaar in zit. Nee, dat is voor één onderwerp. En als er dan weer een ander onderwerp besproken moet worden, dan wordt er weer opnieuw die loting gedaan. Dus dat in die zin roest je niet vast. Dat is niet de bedoeling. Gaan we even naar voren hier. Ja. Ja, ook een vraag aan mevrouw Rover. Ik heb dat onderzoek over hoe ze het in Frankrijk hebben gedaan gelezen. En het resultaat was ook zo prachtig dat Macron zijn 3 jokers wel inzette, maar de rest er toch doorheen kwam. Mijn vraag was alleen, joh,
aan wie laat je de verantwoordelijkheid over om te kiezen wie er geloot worden, wie wel de stille burger is en wie niet? Hoe selecteer je dat? Ja, ontzettend goede vraag. Dat is inderdaad, daar zit de kern van zo'n burgerberaad natuurlijk, of het wel of niet werkt. Want wie gaan daarin zitten? Wat ze in Frankrijk hebben gedaan, maar bijvoorbeeld ook in Groot-Brittannië hebben ze dat gedaan. Op alle plekken waar ze burgerberaden, nationale burgerberaden organiseren. Er wordt eerst een hele grote pool geloot. In Frankrijk zijn in eerste instantie 225.000 telefoonnummers geloot. En uit die 225.000 wordt dan uiteindelijk een groep samengesteld. Dat heet gestratificeerde loting. Excuse my language. Maar dat gaat allemaal automatisch. Dus die gestratificeerde loting, daar kan je allerlei voorwaarden in laten opnemen. Het wordt door een onafhankelijke organisatie gedaan. En dan kan je bijvoorbeeld zeggen, het moet 50-50 man-vrouw zijn. Het moet de leeftijdsopbouw van de samenleving weerspiegelen. Het moet de mate van opleiding weerspiegelen. Waar mensen uit het land vandaan komen. Dat kan je er allemaal in gooien. En dat genereert dan die groep van mensen, die 150 mensen, die samen dus inderdaad echt een eerlijke afspiegeling van de samenleving vormen. En in Frankrijk hebben ze er ook voor gekozen om dus echt mensen vanaf 16 jaar mee te laten doen. Zo zaten 2 16-jarigen in die overigens fantastische voorstellen hebben gedaan. Dus ja, dat is mooi. Eén laatste vraag nog hier. Wie bent u en wat wilt u zeggen of vragen? Mijn naam is Erik Jan Bult. Ik ben vierdejaars bestuurskunde aan de Thorbecke Academie. Mijn vraag is, ik vind het best een goed idee. Een goede doorsnede van de bevolking die dan een advies geeft over wat de overheid doet. Ja, maar mijn vraag is, stel nou dat loopt haaks op dat wat er bijvoorbeeld in het bestuursakkoord staat, waar afspraken over zijn gemaakt, waar misschien de ene partij iets heeft laten liggen om er iets anders voor terug te krijgen. En dan komt er zo'n burgerinitiatief of burgeradvies en die maakt korte metten mee. Wat dan? Wat dan? Ja. Nou ja, er wordt altijd rekening gehouden. Ja, onderschat niet de opdracht die deze mensen krijgen. Dat is echt niet gering. En ze moeten dus inderdaad ook rekening houden met de juridische, financiële kaders. Ik bedoel, je kan natuurlijk heel makkelijk zeggen, ik ga nu een klimaatbeleid ontwikkelen en ik gooi daar miljarden tegen aan, klaar. Nee, ze moeten echt rekening houden met de bestuurlijke, financiële voorwaarden die daarvoor gelden. En dat is ook in het belang van zo'n burgerberaad. Want die willen natuurlijk heel graag dat die aanbevelingen overgenomen worden. Dus het is voor hun ook belangrijk dat ze reëel zijn. En wat bijvoorbeeld in Frankrijk werd gedaan, was mensen konden echt gewoon via de chat een factcheck laten doen. Van als we deze maatregel gaan doorvoeren, heeft het dan inderdaad dat besparingseffect. Dus er wordt op allerlei manieren ervoor gezorgd dat inderdaad die kaders in de gaten gehouden worden, dat het realistisch blijft. Er is natuurlijk ook, het is niet zo dat een burgerberaad vervolgens de hele besluitvorming kan overroelen in een land of in een gemeente of waar dan ook. Het is echt, dat wil ik echt benadrukken, een aanvulling op het bestaande parlementaire systeem. Het helpt bestaande bestuurders in het systeem om gewoon sneller beslissingen te maken die meer gedragen worden door de samenleving. Klinkt als een fantastisch systeem. Dat moet dan optie nummer 8 worden van je voorstel. Een kwarte reactie? Nee, voor een deel past het ook in een peer uitstellen die we al DNH of zoals wij al werken, maar het beginsel, het systeem, vind ik heel mooi. Ja.